Ja, maar stond te griezen. Nou, ik was nog hier niet. Het is al wel een nee hier, Bosvrouw, maar ik mag daar even denken aan. Dat heb ik mooi van bij de crisis, net. Ja, die kriesbeem stiert er nog even in de school om een foto te smeten. Ja. Nou, ik ken het nog. Ik heb het jongen geld van betalen, dus ik moet met zijn maar foto smeten. Hij kent al in de tuin. Nee, maar de Bian kent altijd nog in de tuin. Ja, Nou. dat kan nog niet mooi. Nee, ik ging er zo bij. Nee, niet dus niet. Nou, maar hoe ging dat met Bosvrouw? Wat is het? Wat had je nou die mij? Oh nee, ben je gewoon thuis? Want ik heb al 2 keer Ik heb onderdoor. 2 flessen Berenburg op de Ik kwam wekker en ik dacht, nou, neem dan maar een fles. Het is schrikkelijk, ik voelde me saai. Maar, mevrouw, ik begrijp het niet. Maar ik begrijp het niet, mevrouw. Waar hier joh nou dan die negerlitten? Want joh, wij zijn op het feestje. Ja, en hoe kom mij de neger voort? Ja, maar die is het lang uitzetten tot die minister. Hij moest eruit, want het weer maar een jongen van 16. Nou, maar die had die jonkjes, maar die was er. Maar had die jongen net mij vregen dan? Mooie vakantie naar het boerenland dan? Ik kan het net betalen, ja. Nou, maar hij ik net toch? Nee, maar hij krijgt een reisvergees van de regering. Ik vind het net eerlijk. En daarom voelde ik zo. Ja, dat begrijp ik. Ik wil echt een gratis reis. Nou. Ik wil echt uitzetten worden. Dan heb ik een grote verrassing. Ja. Ja, want ik heb echt een reisboorvrouw. Ja. Ja, ik heb krijg de NPS had us boorvrouw en boorvrouw uitzocht om naar de jongens in Afghanistan te gaan. Oh, dat is mooi. Dat is En geweldig. dat is helemaal gratis. Vergees en vaneerd, wij gaan er helemaal boorvrouw. En dan nieuwe avonturen in Afghanistan van boervrouw en boervrouw. Ik zou zeggen, je moet de sjamblowen dit hier, want het is weer zo. Het is toppie. Oh, Zo is het. doeg.